worden die mummies zo bruin? Ja, niet alle mummies zijn zo bruin hoor. Er zijn ook mummies die zijn gewoon heel licht van kleuren. En er zijn ook mummies die zijn helemaal donkerbruin en bijna zwart. En dat komt dan, zoals bij de Egyptische mummies bijvoorbeeld, omdat ze met teer of met asfalt behandeld zijn. Dat zorgt ervoor dat ze goed beschermd worden tegen het vocht. De Nederlandse veenlijken die zijn zo bruin omdat ze eeuwenlang in het veen gelegen hebben. En in het veenmoeras waar ze in zaten, daar zitten allerlei stoffen, veenzuren, die ervoor gezorgd hebben dat die veenlijken zo bruin worden. Die veenzuren worden gemaakt door een plantje, dat heet sphagnum, veenmos eigenlijk in het Nederlands. En dat produceert dat spul wat eigenlijk de veenlijken zo bruin kleurt. En niet alleen de huid, maar ook het haar, dat wordt helemaal rood-bruin gekleurd. En dat zien we bijvoorbeeld ook bij het meisje van Ide, maar ook bij de andere Nederlandse veenlijken. Daarom hebben dus de veenlijken een bruine huid en ook rood haar. Wil jij ook iets weten over mummies? Mail ons dan op mummieexpert@drentsmuseum.nl.